Ja, we gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Muziek natuurlijk, maar we doen ook wel regelmatig gewoon wat oorzaken, boeken, poëzie. En in dit geval heb ik in de hoorn een prachtig mooi stripboek. Willy Dark Trousers. Ik ken die als muzikant. Ja. Mag ik het een stripboek nemen of dekt dat de lading net? Een stripboek, ja. Zo noem ik het zelf ook het liefst. Okay. Pak hem zelf maar even vast voor de mensen die nog televisie of internet voor hebben. Dit is Willy even met zijn eigen boekje. Het heet Wortels, Vrienden en Buren. Ja. Is het een verhaal, was het verteld? Er zit een verhaallijn in, maar het is wel even zoeken. Het loopt allemaal een beetje door elkaar. Een beetje cryptisch bijna. Een beetje wel, ja. Ja, een soort puzzel. Maar die kan je eigenlijk elke keer weer op een andere manier oplossen. Je kan eigenlijk elke keer een ander verhaal er weer in vinden. Is dat gewoon toch die stijl van tekeningen of hast dat er bewust in die? Dat het op verschillende manieren lezen is? Nee, dat heb ik er wel bewust in gedaan, ja. Hoe lang tekens je al? Altijd eigenlijk al wel. Ja. Jawel. Ja. En dit boek, dit is een verzameling van, of je bent echt van zitten gaan om dit zo uit te brengen? Nou, ik moest afstuderen aan de AVP, en de Academie voor Popcultuur. En toen dacht ik, nou, wat zullen we eens doen? Een boekje maken. En toen begon ik wat te tekenen en toen begon ik met deze tekening. Ja. Let maar even zien. Omschreeuw ik even voor de mensen die de radio hebben, wat ze meestal sjoggen. Je ziet hier allemaal wortels en een paar uien en een aardappel. In zwarte kleren, gewoon zwarte maatpakken zeg maar, met stropdas, op een soort begrafenis. Hier begon ik mee en toen dacht ik, nou, ik teken nog eens wat van die wortels. Toen ben ik gewoon nog wat van die wortels gaan tekenen. En zo kwamen er steeds meer wortels. En toen dacht ik, nou, dan moet het boekje maar over wortels gaan. Ja, logisch toch? En hoe komt het bij wortels? Ja, ik heb eerder al wel eens zo'n wortel getekend met een pakje aan. Ik vond het wel mooi. Een groente die dan tot leven is gekomen als een soort mens en zich als mens gaat kleden. En het ziet er gewoon wel, het is een soort smurfen of zo. Qua, hè, zeg maar, ik ga er 5 delen van deze stripreeks maken. En ik denk dat ze wel een soort van herkenbaar figuurtjes zijn die... je ziet direct, hé, dat is die wortel. Ja. Met dat zwarte pakje en met die stropdas. Ja, met figuurtje is het wel vermeeskuur, toch? Ja. Ja, zeker. Ja, precies. Ze hebben allemaal emoties. Ja. En hier dansen ze om een robot heen. En er ligt er een in bed in het bos. Is dit ook een beetje een afspiegeling van die fantasiewereld? Ja, zeker. Ja. Dat zit nog wel een mooi. Toen zit ze dagdromen en dan krijg je dit soort beelden. Oh, dat is een soort inktvis. Ja. In de schrikken ze zich rot. Ja, van die wortel. Wonderlijke ontmoeting. Ja, zeker. Ja. Hier ook. Robot en duizend. Ja, het zijn wonderlijke ontmoetingen in een... Het lijkt ook allemaal wel wat op Friesland. Is mijn qua... Deze? Ja. Vertel even, wat Jost? Hier zie je een wortel in het bos. Maar dit bos, heb ik echt nagetekend van een foto van het bos in Donkerbroek. Okay. Waar ik vandaan kom. Grappig man. Ja, zeker. Ja. Valt mij op, binnenkant zwart-wit al een keer, de tekeningen. Boetenkant is maar een beetje kleur. Ja. Die voorkeur lijkt toch bij het zwart-witte? Nou, dat is wat goedkoper, hè? Maar de buitenkant in kleur, dat is dan ook een beetje een commerciële afweging. Want dan ziet het er heel mooi aan. Nee. Ik vind het zwart-witte heel mooi werken voor deze toch wat sobere, kale wereld. Maar dat vond ik wel mooi om de buitenkant dan in kleur te doen. Dat je ziet dat je die kleuren er dan een beetje bij kan. Ja, weet ik veel eigenlijk. Dan valt het toch wat meer op. Is toch wat meer... Nee, moment. Zonder het verhaal in het boekje zelf te verklappen, met mensen een boekje maar keepje. Hast een WhatsApp? Zit er toch een bepaald liedverhaal achter? Nou, het gaat vooral over van dat je lekker kan zoeken erin naar verhalen. En dat je gaat er allemaal dingen in zoeken en verbanden proberen te leggen als je er langer mee kijkt. Maar daar gaat het meer om. De eerste van 5 dus? Eerste van 5, ja. Wow. Maar dan komt de volgende of daar best nog maar bezig? Nou, ik ga rustig. Als ik over de helft ben, dan bedenk ik de deadline. Okay. Snap je? Dan weet ik al hoeveel ik nog nodig heb. Is hij nou officieel u trouwens? Zondag, ja, zondag, dat moet ik even vertellen natuurlijk. Ja. Zondagmiddag in het Zeiland om 3 uur is presentatie. Okay. Een mooie lege winkelruimte, helemaal ingericht met deze tekeningen op heel groot formaat. De presentatie van het eerste stripboek voor jou? Ja, mijn eerste stripboekje, ja. Spannend man. Mensen meer van die witte sites, Facebook, wat dan ook? Ja, Facebook Willy Dark Trousers of www.willydarktrousers.nl of www.heksenhamer.nl. Facebook Heksenhamer kan ook. Ja, kan allemaal. Hop nog even een keer voor de camera voor de mensen die er beeld bij hebben. Het stripboek Komende Snijn wordt die presenteert dus. Ik vond het leuk dat Steven Del komen woest om het boekje even onder de aandacht te brengen. Zullen we al praten met de komende 4 dat het weer even Del komt? Dat is goed, ja, vind ik leuk, tuurlijk. Gaan we bij deze nog eens praten. Mooi. Dankjewel jongen, hartstikke mooi. Dankjewel. Willy Dark Trousers. Onthoor die namen en zie ik hem even op Facebook of Heksenhamer. Goed zo, dankjewel.